Tijdens de bespreking en de stemming van het wetsontwerp over de class actions in de Kamer donderdagavond verloor minister van Economie Johan van der Lanotte zijn geduld. Groen en N-VA verwijten van der Lanotte dat hij het parlementair verslag over de wettekst vervalste door er kritische passages uit te laten verwijderen. Zo werden niet alleen het antwoord van de minister gewijzigd, maar ook de vraag van Groen parlementslid Stefan van Hekke. Die laatste laat dat niet zomaar gebeuren. Wat gebeurt er bij het examen? Er worden 10 vragen opgesteld en er worden 10 antwoorden geformuleerd en de assistenten moeten aan de slag gaan. Die krijgen de kopies binnen en moeten kijken, is het juiste antwoord gegeven? En na een tijdje stelt men vast van, ja, maar die antwoorden die we eigenlijk hadden voorzien, die zijn eigenlijk niet juist. We gaan die antwoorden corrigeren. Maar nu moeten we ook de vraag veranderen. Maar het examen is snel gemaakt. Je zou wat meemaken. Dus wat de uitleg die u gegeven heeft, meneer de minister, om uw wijzigingen te kunnen verantwoorden, is totaal, maar dan ook totaal onaanvaardbaar. Ik was niet van plan om tussen te komen, maar goed, ik had graag niet gezegd laten worden. We hebben voorgesteld om 1 vraag die u gesteld hebt te schrappen. En waarom? Dat is niet aanvaard door de secretaris, dus die is niet geschrapt. En waarom? Omdat door de aanpassing die ik gedaan had, deze vraag daar gewoon niet meer paste. En dus als we die laten staan, dan ging die vraag daar gewoon absurd zijn. We hadden dat beter niet gedaan, dat is juist. We hadden beter gehad dat die vraag absurd was. Dat zou goed geweest zijn voor het verslag. Maar die vraag was, omdat u specifiek reageerde op 1 zin die we hadden verbeterd, niet meer relevant. Als u zegt, meneer de minister, dat mijn vraag absurd is, hè? Die vraag was natuurlijk niet absurd, maar door de wijziging van het antwoord klopte de vraag niet meer en was absurd geworden. Niet omdat ze absurd was, maar omdat u het antwoord heeft gewijzigd. Dan klopte de vraag uiteraard niet meer. U zelf hebt aan mij gezegd, ik citeer u letterlijk. Wat gij gezegd hebt en wat je daaraan verandert, dat is uw zaak, daar moei ik mij niet mee. Bij de ingang. Nu zegt u het omgekeerde. En hebt daarnet gezegd, ik hoop dat we het letterlijk verslag gemaakt, dat uw vraag door de aanpassingen die we gedaan hebben, effectief absurd was geworden. Nee. Ik hoop dat het in het verslag staat wat je letterlijk hebt gezegd, want het is zeer relevant. Dit zijn uw woorden, meneer de minister. Nee, hij heeft het net gezegd. Ik citeer uw woorden. De wet voor class action rechtszaken zelf werd goedgekeurd. Dat betekent dat vanaf nu gedupeerden in groep een rechtszaak kunnen beginnen tegen een bedrijf.